Goedemorgen. Welkom hier. En ik wens iedereen kon zich je loten veilen. Ik wens me iedereen van jullie weer moed is en vredig voor deze dag. Ik weet niet hoeveel ik er kon te doen, maar ik weet dat er is genoeg en ik kan ons dat ook nog geven. Welkom hier. Welkom voor die wat hier zitten. Welkom voor die wat er 6 uur zitten en hoortje van jou niet krijg hier in de kerk zijn. En we vrij ons voor iedereen wie er hier is. En de boodschappen van jou, ik wil een beetje een overblik geven en dan willen we beden. Maar de boodschap van jou, die heet een vrouw en ik wil gleich een junte vrouw toestellen, dat je een beetje neerloten. Maar we hadden alle meermaal gehoord, some van ons zijn vielleicht zeer bekend, some van ons velen zich nog best vreemd. Ik weet niet gelijk wo die dat gaat en deze zaak. Maar manchmal zeggen mensen, ze zijn zum Glaube gekommen. Die hebben een Zeugnis en dan zeggen we zijn zum Glaube gekommen. Als du zo'n best wat zeggen kan dat ik zie ook zum Glaube gekommen, of als du zo'n best wat niet nee weet. You know, we hebben tot van de niet laten am Stich stonden, maar we hebben bloß mal kraak een beetje kijken van wat wordt dan gereed. We worden van de niet zo zeer naar dat kijken als waar we te des geloven komen, maar we willen van de dessen wat kijken, zo de geloven wat du hast, wat hast du daarmee gekregen? Zo, ik zie hem geloven gekomen. Dat heeft zich koud. Maar wat heeft hij dat gebracht? De timer dan existeert. Wat hebben we door ons geloven gekregen? We pauzen als we opstonden te beden. God, we danken die van jou dat we kunnen voor een open hemelsvenster stonden. Oder ingen opnet hemelsvenster. God, we danken die dat du een God bent wat ons zo zijn deed. Du jefst zo rechtlich op ons. God, du hast zoveel gegeven. En we vrij ons daartoe. We vrij ons van jou dat du hier mank ons best. We vrij ons dat du een God bent wat wel in ons zijn. Niet bloos mank ons, maar sogar in ons. Ik dank die God dat wanneer du in ons komt, dat du komt met de volle moed. Maar van jou willen we ons in dien licht stellen en we willen ons zelfs bekijken, hoe we ons vrouwen, hebben we al dat gekregen, wat du ons gegeven was. Ik bid dat u ons voor je loten zijn en wanneer we deze boodschap horen, ik bid God dat die geest wordt te ons hart reden. Help dat ik zelfs kan uit de steeg staan. En dat du van de ook te ons reden. Amen. Kijk je tot dat. En dat hebben we gedacht. Wat hebben we door ons geloven gekregen? De timer of de gedanken, die neem ik uit 1 Petrus, het 2e kapitel. Nu wil ik dat schwinnen zijn als ik dat raar heb, of weer het 2 Petrus, het 1 kapitel. Ik geloof dat het 2 Petrus, het 1 kapitel. 2 Petrus, het 1 kapitel. Dit brief, de schrift Petrus, nu lied wat te hier is, als die zijn al bekeerd, die zijn al ten geloven gekomen. En zoals ik al zei, we zijn ook zo bekend waarschijnlijk met dem uitdruk dat we zijn ten geloven gekomen. Maar van jou willen we ons bekijken, wat hebben we door ons geloven gekregen? Zo van ik, of van irgendwer die wordt van jou vrouw, wat heeft die geloven die je geeft? Wat hast du gekregen door dat du best ten geloven gekomen? Wer wil mal zeggen, voor die persoonlijk, wat hast du door die geloven gekregen? Door dat du best ten geloven gekomen, wat kreeg du? Dankzij. Einer zegt, hij heeft vrede gekregen, oké. Wat heeft u nog gebracht?
I'm sorry, was nog helemaal aanvangen weer twee tegelijk. Will you start again? Ja. Was nog helemaal zei? En to vertrouwen til God, dat hij aan sterf je det. Krijg. Somebody else said it. En hij heeft de radung gekregen. Så hij heeft de kloos geraad. De nächste heeft een dankpakket gekregen. Oké, dat van ik gleich. Wat heeft de geloof die gebracht? Oké, we hadden hem juist gekregen. Wat ons de klorheid heeft tussen reich en arm. Yes. I'm sorry. Ja, heilsgewissheid. We weten nu dat we geraad zijn. Wat brengt de geloof nog? En hij heeft vrede gekregen. Wel, ik leg wat je zei. Dat heeft dan zo een breide stremel te ontdenken. Tweede Petrus, het eerste kapitel. We hebben door maar een beetje checken. Want je dat zo jeet, als mij dat jeet, dan word je van de ook zo denken, oh, die vers hebben we alle eieren hier. Dat hebben we ook al veel meer gelezen. En manchmal, maar wie van ons wat veel in de Bijbel lezen dan. Ik stel me zo ver, dat die wat je van de hoort doen, dat we zijn alle van die wat we zeggen, ja, ik lees me de Bijbel. Vielleicht zal ik veel. Alle lezen ik toch, maar we zijn meer of minder bekend met de Bijbel. Zo denk je wie, zo denk ik. En dan wanneer we de Bijbel lezen dan, en dan manchmal dan heeft zich dat al zo bekend. En dan doen we het zo half uur switchen. En dan word ik niet moe aan wat ik lezen dan. Tweede Petrus, het eerste kapitel, de eerste vers. Wanneer de Bijbel met has, lees met, ik ga het van de hier in Plattdeutsch. Zo we worden in Plattdeutsch lezen. Simon Petrus, Jezus Christus, zijn apostel in deine. Hier wil ik niet veel tijd aan spenden, maar een apostel, dat is een man wat persoonlijk met Jezus gemeenschap gehad had, noem oder aan Jezus zijn levenstijd. Zo wie würde gerne van de zeggen, je hebt dat niet apostel. We willen er niet lang aan denken. Maar wanneer hij zegt, hij wordt een apostel, dan wisten de mensen voort dat hij had persoonlijk met Jezus gereed. Like hij wordt niet in tweede generation. Paulus naam zich ook een apostel, wanneer hij had Jezus getroffen op weg naar Damascus. Vielleicht dat niet je danken. Dat is niet in werkelijkheid waar we wel een lange tijd aan spenden. Maar hij naam zich de apostel in deine Schrift dessen brief nur die. Sorry, ik wil hier nu. Simon Petrus, Jezus Christus, zijn apostel in deine Schrift dessen brief nur die denselben geloven gekregen hebben als wie. Door zei al, wo ik me niet gedanken had, deze hadden geloven gekregen. Die werden bet kort niet in das geloven geweest. Dus mensen hebben nu een geloven gekregen. En dan zegt het hier, een zeer wunderbare ding. Wist u dat de Bijbel dat zegt? Dat zegt Jezus dit. Durch de gerechtigheid die ons God en Heiland Jezus Christus gegeven heeft. Zo we hebben een geloven gekregen. Dat meint zoveel dat ik weer mal niet in das geloven. En nu heb ik een geloven gekregen. En dan zegt het voets hing eraan. Wat mij de geloven gegeven heeft. En dat is dat we de gerechtigheid. Zoals het hier lezen. De gerechtigheid die ons God en Heiland Jezus Christus gegeven heeft. Einer van jullie zei dat hij had de radung gekregen. En dat is raar. Dus geloven geeft ons de radung. Dus geloven geeft ons de vrede, geeft ons de vrijheid, geeft ons, geeft ons veel zenuwen. Maar hier, waar het hier uitkomt, is dat als we door de gerechtigheid die ons God en Heiland Jezus Christus gegeven heeft. Zo God geeft mij en die een gerechtigheid. En zoveel jaar terug,
dan weet ik hoe en een ander ambiënt en dan predigt ik ook on des vars. En dan laat dat jij mijn man terug naar mij en zegt dat, sonst staat so in onze kerk niet predigen. En ik vraag, wo wir je niet? Nou, hij wist niet, als dat wird vielleicht nicht arg. Hij wil niet zeggen dat het arg wird, maar hij gleicht niet dat ik zijn stad gepredigt heb. Zo groot wird het geschenk niet wat God ons geeft. Dat du en ik nu worden God zijn gerechtigheid in ons hebben. Dat is te goed. Ik weet op een andere stad, jaar terug en een ganz andere kerk. En dan predigt ik on der Thema. Niet krijg des vars, maar hetzelfde Thema. En dan doet kerk een man naar mij en zegt dat, ik wil niet zeggen dat u een wat aardig gepredigt hebt van jou. Maar wanneer dat zo is, wat u predikt is, hij zei dat op Engels, maar hij zei, dat is te goed, omdat dat kan waarheid zijn. En ik zei, ik blijf dan haast dat je krijgt. Wie als God zijn kinderen, wie zullen ze stad veilen, algemeen. Want we denken aan dem geloven, over wat we gekregen hebben door ons geloven, dan zullen we den dat je feil hebben. Dat ik heb something gekregen, dit is plus te goed. Dit kan niet zo dit zijn, dit is plus te goed. En over dat is super zo. We hebben manchmal, stel ik me zo veel van ons, we horen dan maar iemand een gouden noorrecht. Die heeft ons een grote vrijheid. Wat immer die noorrecht is. Vielleicht is het in onze gezondliche zaken, vielleicht is het in onze kinderen, oder in ons leven. We krijgen manchmal noorrecht. Ik heb zo'n gekregen en dat hem zegt, zo'n kan niet geven. Zo'n kan het niet geven. Wat doen we en ik, wanneer we in zo'n leeuw zijn? Ik heb manchmal mensen wat gezegd en zei, zo'n geeft het niet. Ik zei, ja, dat geeft zo'n. Dat is dat je feil wat we krijgen, wanneer irgendwat even ons familie heeft, even dat we dat kunnen verstaan. Dat is wat dit vers staat. Wanneer we dat kloot doen. Ik lees dem vers nog eenmaal, bloß door beste bij de indrukken. Simon Petrus, Jezus Christus, zijn apostel, in deiner schrift is een brief naar die denzelfden geloven gekregen hebben als wie, durch die gerechtigheid die ons God en Heiland Jezus Christus gegeven heeft. Nu vragen we dan vielleicht, diese Gerechtigkeit sind wir wirklich ein bisschen neugierig, wo wir das schaffen. Römer het 3. Kapitel, de 21. vers, dat is in schijnend eng. En ik had er manchmal even gedacht, dat we lezen dit, we zijn met dit even sogar abgewassen. En wo dat komt, dat is zo te zijn, wo veel mensen wat veel in Römer het 3. Kapitel al gelezen hebben, dit immer nog niet krijgen dan. Ik had het ook lang niet gekregen. En ik wil nog helemaal meer ervan krijgen. Maar hier is een goldene boodschap bijna, wat zo doen wil hebben, wat we niet zullen krijgen. We zullen plus niet weten. En daarom is het wichtig dat we ons daar laten neerzinken. Römer het 3. kapitel. Ik wil hier 4 vers nemen en dan wil ik plus zo bij een beetje stilhouden. Maar de 21. vers in Römer het 3. kapitel is eigenlijk dit. Want in die Bibel wordt zijn, dat zegt ook zo staat. Dat zegt, maar nu is God met zijn gerechtigheid ver en dag gekomen. Nu is de gerechtigheid ver en dag. Nu kunnen we die krijgen. Dit is de geloven. Dit is dat wat we in ons geloven over hem kunnen aankomen. Dit is ver en dag. Im Oude Testament dan leefden ze noem je zaad nog. Zodat je zaad weer door dat ze die kracht ver, wo die leven zus en wo die niet leven zus. En dat je zaad weer gerechtigheid, zegt het in Mozes in de brief. Maar nu is God zijn gerechtigheid ver en dag gekomen. Ohne dat je zaad. Want ook dat je zaad zelfs in de profeten al daarvan reden deden. Zodat de reden alle ver was, nu deze gerechtigheid. Dat is God zijn gerechtigheid. Ik vroeg mal een man, ik moet gleich rieten vrouw. Wo gerecht is God zijn gerechtigheid? Oder wo willst du God zijn gerechtigheid beschrijven? Dat zegt hier, God zijn gerechtigheid. Heb je gedanken, wo willst du God zijn gerechtigheid beschrijven? Dat is belangrijk, nee? Ja, zo dat is plus
rein ganz reich. Vi als mensen, vi har ook nog een beetje gerechtigheid. Ik vertrouw, vi har alle samen gerechtigheid. Want ik noem jezelf God, du jest noem jezelf en du betolst dat wat du gekocht hast, die je genomen hast, du betolst dat gans. Dat is een gewisse moed ook gerechtigheid. En du jest noem niks het jezelf en du des dat nog waar krijgt, dat oké, nu hebben we al 2 jongens. Maar op een moment, wanneer ik me eerst even mijn honger of mijn shopper in wat euro doe, dan doe ik something wat niet gerecht is. Algemeen. Ik kan zeggen dat er aanwinst. En dan wordt er voets aan dat mijn gerechtigheid, dat is bloos zo zei af. Maar God zijn gerechtigheid is 100%, like 100%. We kunnen zeggen, God is 100% gerecht. So nu redt het hier van God zijn gerechtigheid. Dat redt niet meer van mijn dienen. 22 vers, dat is God zijn gerechtigheid. Dat staat wat de verre dag kwam. Dat hij alle die geven deed, die aan Jezus Christus geloven. Mooi het, nu komt de top wat we eerst hadden. Wat had u en ik gekregen door ons geloven? God zijn gerechtigheid. Dat hadden we eerst al. Dus, ruim maar het 3e kapitel brengt hetzelfde ding wat hij deed. De 23 vers, daar is geen onderscheid. Allemaal have gezündigd en komt daarin tekort. Wat hij bij God zijn zal. We komen alle tekort. Keiner van ons kan het merken wat God erwartet heeft, of wat God vader deed. 24 vers, dat is nog dezelfde als de 23 vers. Schenkt God aan de gerechtvaardiging uit genade door de radung die in Christus Jezus is. Den heeft God uitgeweeld als een genadenstel, wo door Christus zijn bloed vergeving voor onze zonde te hebben is, wanneer we aan Christus geloven. God zijn gerechtigheid zal daardoor verandag komen dat hij de zonde vergeven deed die in zijn geduld gebleven waren. Deze gerechtigheid, dat is een pot van wat u en ik en ons geloven krijgen. Dit is mij een wichtig pot, dit zal ons alle een wichtig ding zijn. Dat is interessant, waar Petrus dit een wichtig ding weer, dat hij zegt in zijn brief, paar versen later, we waren waarschijnlijk niet meer komen, maar hij zegt dat je zal niet meid worden, dat ik je immer ware van dit schrijven. Nu, we hebben hier een paar wertvolle dingen meer, we hebben verder wijs. Zo, nu gaan we naar de 2e vers, en daar zegt het zo dit. Zo, de eerste vers, die brengt den gedanken voor een dag. God zijn gerechtigheid, wat hij ons ter zijn Zoon Jezus Christus gegeven heeft. Nu komt het wat het trekt naar ons. In 2e vers zegt het, mocht je immer meer genade in vrede krijgen. Kan ik je een beetje stilhouden, maar dan zal het ook. Zegt ons das vers niet dat some mensen worden meer als anderen hebben met genade? Dat krijg je dat ook zo uit als echt dat genade is een ding wat we meer en meer ouder wenje hebben. Dus een moed te deze zaak. Gerechtigheid, dat is pas eenmaal gegeven. En God zijn gerechtigheid in ons merkt ons ook recht. Of gerecht, voor God. Maar genade, zou we dan nog streven dat we immer meer hebben. Zodat we toch ganz klar aan te verstaan zijn, dat einzelne mensen mochten nog weniger hebben als de nächste. Ik weet, we hebben veel van jullie gedanken. Wat wordt het van leven zijn waar weinig genade wordt zijn? Dat is een gerechte mens, maar weinig genade. Wat wordt zich dat leven? Irgendwer. De allem nog jeftet zijn, en we zelden nog trachten dat we meer krijgen. Kan ik jullie vragen? Bist u een geloviger wat een leie moed van genade leven heeft? Weinig genade, of leefst u een leven waar veel genade is? Hast du dat klaar? Want u van jou van diezelfde schrijven, woest u schrijven dat ik leef in een grote moed van genade, of leef ik plus in een zeer kleine moed. We kunnen dus een beetje brokken, dan riekt het waar niet ganz touw. En dan
zie ik waar een schiksel. En wat van de moed leefst u? Wel, dat is een beetje persoonlijk. Ik denk niet zo berekenen dat je wilde zeggen. Ik weet niet, moest ik wil kunnen zeggen en wat van de moed ik leef. Maar dat is de goede vrouw voor ons. Je hebt het op eenmaal zo'n dat we wordt een grote schoof genood zijn. En ik neem dus een beetje ervan. De tweede vers zegt, mocht je immer meer genood in vrede krijgen, zodat es wordt te schaffen voor. Zo mensen vragen manchmal, wat is genood? Like, eerstens, de genood is dat we God gevangen hebben, of hij zich heeft vingelaten en dat we zijn te geloven komen. Dat alleen is veel genood. Manchmal worden mensen reden, dat is God zijn genood en dat is graag en dan hield het door op. Dat is maar niet wat het deed, dat hield door niet op. En dan heeft God, blijft God hem genood geven. Genood, wanneer ik God zijn genood aanwenden in ons leven, dan wenden we God zijn kracht aan. We wenden zijn invloed, oder zijn geest, dan wenden we aan. We leven in God zijn genood. We verlaten ons op God. We verlaten ons op zijn kracht. We zijn in zijn genood. Wanneer ik dus een beetje in zijn genood zie, dan word ik veel van de tijd me op mezelf verlaten. Ik word me op irdische kracht verlaten. Ik word het niet aanworden dat ten bijspel, dat kunnen geven dat een of de andere, die wordt hier van jou zetten en wie zorgen en wie dreamen ons even, waar we nogmaals bij het eind van ons leven te leven hebben. Zo kunnen het geven. En zo einer van ons wordt werkelijk dolgeklaam zijn en wie worden door over de zaken zorgen. Zo die leeft met dit punt niet in God zijn genoeg. Die leeft in zijn ene kracht. De nächste persoon, wat in de krakkende zelfse omstandigheden is, die heeft in dezelfde omstandigheden, heeft die over vrede, wenn die verlaat zich tot God, wat mij leiden, zoals mijn leven de lang gaat, en die leeft in de genood Gottes, wat we dan zeggen. En die leeft in de graad remote genood Gottes, waarin die heeft God zijn genood op deze stad uitgewaand. Zo die leeft en die heeft meer gekregen. Zo du en ik worden in ons leven, en waarschijnlijk hebben we dat van jou al, of waarschijnlijk willen we dat, wanneer ik van jou dan morgen, dan worden du en ik worden aantreffen, hoe we worden entscheiden, wil ik nu en God zijn genood hier aanwenden, of wil ik zelfs. En wanneer ik zelfs word, dan worden du en ik wel onmoedig worden. We worden vielleicht depressed worden. We worden vielleicht dull worden. Of whatever dat wordt zijn. Wanneer ons die veilig eeuwig nemen doen, dan weten du en ik dat nu dat niet God zijn genood schaffen. Zo hebben we nog never gehoord dat een mens zegt, dat is en God zijn genood dat ik hier dull geworden zie. Dat is en God zijn genood dat ik me aanvangt te oordelen, of dat ik even dingen ontvangen te dreamen. Zo hier we never. Mensen zeggen helemaal zo. Ben het woord waarheid zijn. Dan worden we alle voor het weten, oh wacht een beetje, nou zo schaft God zijn genoeg niet. Zo de motorspreek hier is dat we zelf en dit meer worden. Dit is wat u en ik in ons leven kunnen erkennen dat we wassen en God zijn genoeg. Een of de andere wordt bij iemand zeggen, ik gruwel me niet meer zoals ik verheer deed. Of ik vrij me nu veel meer in mijn leven als ik te een tijd deed. De nächste heeft zoveel genood van God al aan zich gekregen dat zegt dat ik sogar al van mezelf manchmal vergeten. Wo ik eigenlijk empfindlich en beleidigd word, had ik nu niet mal aan gedacht. Dan gaat het leven al zeer schijn, wanneer man zoveel genood is tot krijgt. Je hebt ook veel vrede, je hebt ook vrede. Wanneer God zijn genood en somebody zei dat hij had gevangen, dat in zijn geloven had hij vrede gevangen. Er is zijn geloven. Wel, dat is al dat, wanneer hij God zijn genode aanneemt. Dat je van de eerste dag Christen, die veilen nog veel onvredelijk. Dat is zo. Dat merkt dat we dem stroom niet genießen kunnen. Hij zegt hier, we zullen nodig kennen leren. We gaan zien voor de nächste paar minuten met inloten. Hoe doen we dat? Dat zegt, ik luister wat het hier zegt. Het zegt, nodig kennen leren. Als ik en mijn vrouw ons mal, dat eerste mal zou, te jaren tijd, niet het eerste mal zou, op zo'n was dat door in je vuil ontvangen, dat
dat we worden ans Gleiche te befreien. Ik zei dat vandaag dag aan de jonge mensen. We hebben beden voor onze jugend, niet? Because they leven in die tijd, die kijken zich rond naar een partner. En dat is een fijne tijd, maar dat kan ook nog manchmal zeer verhängnisvol zijn. Maar als we ons dat eerste Mal zagen, oder den, wat ik angekickt heb, vandaan bis nu hebben we ons al veel nodig kennengeleerd. Zie, nu kennen we ons al ziemlich dichtbij. Door ändert wat we leren ons kennen. Mij wordt het zeer schuld zijn, want ons eigen van jou, want we ons daar bloos zo'n beste kennen, als wat we ons in het eerste tijd hadden kennengeleerd. Ik vrees me dus zeer toe, dat we ons nodig kennengeleerd. Doe je niet ook? De gemeenschap met God schafft krijgt zu staan. De Feind, dem ist das sehr schuld, wenn wir dem Glaube einnehmen. Aber das nächste schafft der Feind alles, was kann, omdat du nicht Gott wirst, nur das kennenlernen. Das ist schuld, wenn es den, was ich schaffe, dass ja, ich habe dem Glaube gekriegt, aber ich lerne Gott gut kennen. Wo kann das passieren? Das ist auch noch wahr. Eine verhängnisvolle Sache. Aber was beeinflusst mich oder was beeinflusst die? Glaubst du, dass die Gnade Gottes hat die so sehr beeinflusst, dass die Menschen rammen die das auch antworten, oh, das ist von Gott seine Gnade beeinflusst? Oder deine Freunde, dass die antworten, hier ist was verändert. Manchmal haben Menschen Spott gemacht. Vielleicht hast du von ihnen Spott geleden. Wo jemand würde sagen, oh, der gleich nökel heißt seilig. Oder der gleich nökel ist ein guter Christ. Weil kann sein, die Gnade Gottes hat mich so beeinflusst, dass es weiß. Oder sind du ein von dir in der Lehre, wo du ein anderer Einfluss ist. Ein Einfluss von der Arbeit. Oder ein Einfluss von weltlicher Mode. Oder vielleicht das Geld. Oder politische Sachen. Oder die weltliche Neuigkeiten. Veel van dit zijn wirklich weise Dinge. Aber die sind manchmal so stark beeinflusst, oder die beeinflussen uns so stark, dass wir leren Gott gleich nur kennen. 1. Timotheus, es ist interessant, wo das mit der Hand in Hand geht. Aber Paulus schrift hier nur Timotheus, das ist der junge Kerk. Und er hat immer gedacht, was Paul sein Besorgnis wird. Er hat alle Dinge. De 1. Timotheus, de 4. Kapitel, 7. Vers, sagt het, hab nichts mit weltliche Fabeln te doen. Dit zijn van de op Engels staat het conspiracy theories, oder leren, oder reden, wat in de wereld zeer im Schwung komt. We leven van de in een tijd waar het zeer wichtig is. Aber wir sollen nichts mit diesen zu tun haben, mit den oude Frühes sich aufgeben. Die eine Zeit, hat die oude Frühes, da wordt dat nooit gereden. Ich glaube, das wird je vandaag hopefully nicht so sein. Aber anyway, Menschen müssen sich da viel mit zu tun. Auf die und die jettliche Dinge, sagt er. So hier wird ganz klar, some Dinge sollen wir uns nicht lassen beeinflussen. In 1. Timotheus 4, der erste Vers, ich wollte ihn nicht ganz lesen, aber da hat man zu tun mit all der langen Freundschaftsgeschichte, wo der Glaube an Gott nicht gebetet wird. So schließlich, was würde es schade, wenn wir uns mal so reiche Freundschaften nehmen lassen? Hier ist ein Beispiel, wenn wir unsere älteren Männer hier würden nehmen, some von ihnen sind ein bisschen älter als ich, diese älteren Männer, die würden uns ja viel von Freundschaft vertellen. Die worden bozig kunnen veel vertalen. En du en ik, we worden waarschijnlijk, want we worden zetten een horsje, we worden bald zeggen, oh, dit leg ik niet, dit wordt me bloos een olet. Ik kan er niks van. Maar we worden kunnen bij iemand zeggen, oh, dit wil ik uitstuderen, en nu wil ik ook zijn dat vriendschap nooit te studeren. Dat wordt ik ziemlich einfach hier, niet? Wat is erg met vriendschap studeren? Maar dat had je even met zo'n te doen. Wohin zullen zij dat loslaten? Wegen, dat neemt tijd op, dat beïnvloedt het. Ik wonder manchmal, hoe interessant wordt wie dat vinden, wanneer we noodjorg van de oude middag, waar we de juntje komen naar ons, en je wordt antwoorden, oh, dit man, die wordt plus vader van vriendschap reden. Veel van jullie worden zeggen, dat die janken me niet voor te spazieren, want dat is alles wat hij weet. Einige van jullie worden wel ontvangen te komen, because jullie interesseert dat ook. We worden kunnen zo druk worden met vriendschap studeren, dat we onze God
Unsere jettliche Dinge, die würden aufwahren. Ich glaube, keiner von uns studiert von der so dringend Freundschaft. Aber wir studieren andere Dinge. Und die schaffen krasse Staat. Wir bleiben wir waren nicht nur bekannt mit Gott seine Gnade, weil wir hatten anderen Einfluss. Von der ist der Einfluss nicht Freundschaft. Aber das ist vielleicht die Weltnähigkeit. Das ist vielleicht uns Geld. Das kann sein, als viele andere Dinge, die gar so schädlich sind. Aber der Hulle und Zwar nicht Gott seine Gnade, nur das Jahre zu lehren. Mag Gott Ihnen sehen.